Een gebouw wat net gebruikt wordt, dat gaat heel goed van jou af. Als een huis leeg staat, dan de verwarming is uit. En dan verturt eerst het, en dat is maar in Tjerken en Roos. Dus je moet een gebouw gebruiken. We staan hier in de tour. Voorheen hebben we dit een grote oude rotzooi. Dat is helemaal opknapt. Hier is een bed en breakfast in gerealiseerd. Dan kunnen mensen hier slapen. Detjem is een Liedsdwarpje in Zuidwest-Friesland. Het had zo'n 100 inwoners. Zij Verlien is de tjerke van Detjem verkocht aan de Stichting Oude Frieske Tjerken. En zo'n die oername wordt de tjerke, naast heerlijks nog een paar tjerketjensten, nou vooral gebruikt voor allerhande orenactiviteiten. Hier in de douche en de wc. Ik prachtig naar alle keer. Het is echt een hele mooie ruimte, vinden wij. Ze zijn er oude morgen heen gegaan van de tjerke. En het contrast met mij is bijzonder. Wat wie je vroeger? Je wie vroeger een baarhokje. Voor spul voor de begrafenis. Voor de baar opslaan en wat er meer bij komt zien. Ja. De Stichting Oude Frieske Tjerken bestaat het hier 50 jaar en had intussen 52 tjerken in haar bezit. Het binnen stik voor stik monumenten en de tjerke van Detjem is er één van. Na de oerdracht is de tjerke voor 8 ton door de stichting opknapt. De toer is helemaal gerestaureerd. Het hele schip is gerestaureerd, helemaal van onder tot boven. Toen ben je in de toer al je naar zolders. Aan de binnenkant in principe al erin komen, dat heb ik al even verraten. Dat wie al even worden, al heb ik niet zo zeggen. We waren net van niks de laagste ruïne van Friesland genomen. Vanuit het hier weer te plaatsen. Wij hebben als doelstelling het behoud en het gebruik van het kerkelijk erfgoed. Maar wij voegen er net een religieuze component aan toe. Nee. We proberen het gebouw in stand te houden, omdat dat is toch een heel wichtig onderdeel van de geschiedenis. Het is ook een baken in de horizon. Vaak met het omringende landschap is er een verbinding. En we proberen er wat leuks mee te doen. En die taak leidt bij de dorpsbewoners zelfs. De leden van de plaatselijke commissie van het tjerke houden tafelsjug en beheren de tjerke. Maar ben er ook verantwoordelijk voor dat het tjerkegebouw gebruikt wordt. Dit is hier helemaal geen gemeenschappelijke ruimte meer. Dus het architect betocht om het orgel met de wand meter op te schouwen, zodat hier een mooie ruimte ontstaan is. En wel lietse vergaderingen kennen. De vrouwenvereniging zit hier altijd, het dwarsbelang, ledenvergadering is hier. Oren weken toevallig de begrafenisvereniging, die hebben we hier nog, dus die vergadert hier oren weken. Maar dat ken je dus al een keer mooi. Ja, we nemen de huiskamer van Detjem, omdat het veelt ik als een huiskamer. We zitten hier zelf ook altijd te vergadering als PC en het veelt hier altijd heel goed. Ja. We zijn al 4 wie verder en hij is uit de puntjes. Ja, volop in bedrijf. Ja. Ben 4 weer. Ja. Super, ja. Wat betekent dat voor het waar? Dat we weer een gemeenschapsruimte hebben. En de gemeenschapszin weer wat sterker maken, heb ik het idee. Ja. Maar de tjerke als gebouw, libbet weer. Van Detjem. Ja. Je moet blij zijn dat ze zo'n mooi gebouw, Saffelebroek, worden giet. Dus dat is alleen, ik vind het alleen maar mooi. Dat er meerdere functies gekregen heeft. Friesland had goed zo'n 150 tjerken. Om ter hield dit minder mensen naar tjerken gaan, had een derde van die tjerkengebouwen, zo'n 250, al een orenfunctie. De verwachting is dat de komende 5 jaar nog eens 100 tjerken in Friesland de dwaren sluiten moeten. Wat moet je met 100 kerken die sluiten? Nou, ik denk dat wij al heel veel voorbeelden hebben in Nederland van hoe er met kerken wordt omgegaan. We kunnen eigenlijk elke functie wel kwijt in een kerk. We hebben brouwerijen
We hebben dorpshuizen. We hebben, wat hebben we nog meer? Kantoren. We hebben zorgwoningen. We hebben huisartsenposten, gezondheidscentra, hotels, boutiques, winkels, supermarkten. Dat is zo'n ding waarvan je denkt, moet je dat willen? Maar goed, we hebben ze wel in Nederland. Er zijn dus echt heel veel functies. Al die Lietse dwarpsjerkjes, de Lietse zaaltjerkjes, als die al helemaal vrijkomen en die worden vrij jong zeg maar, en er vindt geen eredienst meer plak, dan is het relatief eenvoudig om daar een wenning, of een wenning met atelier, of een wenning met iets oren aan huisgebonden bedrijvigheid in te vestigen. En die ben al wel een beetje fut, zeg maar. Hè. Wij nemen dat dan zogenaamde laaghangend fruit. Die ben al herbestemd. En wat nou naar voren komt, is wat gruttere sjerkingen, wat gruttere dwarpen, waar net even samen een wenning in kennen, of waar oren functies moeilijk te vinden binnen. Nee, kijk, in krimpgebieden is het natuurlijk een heel ander verhaal dan in Hartje Amsterdam. In Hartje Amsterdam kun je elk gebouw wat vrijkomt, heb je morgen verhuurd of verkocht. Dat is geen probleem. Maar in krimpgebieden is het een andere opgave. Maar ook in krimpgebieden zie je dat is niet overal, maar de dorpsgemeenschappen ook enorm vitaal kunnen worden. En ook zo'n object als een kerkgebouw kunnen gebruiken om met elkaar nieuwe vitaliteit te creëren, nieuwe economie te maken soms zelfs. Nou, we hebben de eerste feesten hebben we al hand. Ik heb het gastboek leren lezen. En er staan echt hele leuke dingen al in. Ze zijn echt zo super enthousiast. Als gezin gingen we naar kerk en school in Blauwhuis. Toch woonden wij naast deze kerk. Gingen er naar de zondagsschool en speelden we ook op het grasveld voor de kerk. We hadden de primeur om als eerste een feestje in de kerk te hebben. De reacties van alle familieleden waren lovend. Wij kunnen al uw banken al even zetten. Dan haal ik de kerkjes er eerst even uit. Nou, we kunnen in principe dus alle 8 banken kunnen we verzetten. Dus die kunnen we naar de zijkant zetten. Dus dan creëer je hier een mooie, hele grote middenruimte. Laat me zo zeggen. Dus dan kun je van alles hier horen. Dan, dat is alweer mogelijk dan. Feesten. Ja, feestjes, ja. Nou, Jiddisch horen, nou ja, of jubilea's, laat me zo zeggen. Van dwarp wat, Sinterklaas bijvoorbeeld. En veel miljoen kun je weer ik dat aan. Dus er is een heel soort mogelijk. Joke Bakker is bij de Stichting Oude Frieske Tjerken verantwoordelijk voor het impresariaat. Ze regelt ze onder andere een podiumtour en helpt ze de vrijwilligers van de plaatselijke commissies bij het organiseren van activiteiten, zoals lezingen, tentoonstellingen en concerten. Zie je ook, dit is de poster. Nou, die is hartstikke mooi. Maar dat is van de podiumtour dus, hè? Ja, dit is de tourposter. Ja. En we willen ook nog een advertentie zetten in de Oude Krant en in het Fries Dagblad. Ja. Is het handig dat van Facebook dat we er een apart evenement voor maken voor die hele tour? Dat ken ik, ja. Dat ken ik, ja. Wij hebben ze aanvreken van wat kunnen wij nog opvangen. En het is duidelijk dat we net al die tjerken die vrijkomen, dat we die opvangen kunnen. Dat ontbreekt het dus aan middelen. Dat kunnen we net bekostigen. En we willen het ook wel in hetzelfde tempo dat het voor ons beheersbaar doet. Dat wij het bouwkundig gaan kennen, want wij zijn verplicht om het tjerken goed te onderhouden, in goede staat te houden. Maar ze moet gebruikt worden. Wij willen de tjerken het ware leven gaan. We nemen net een tjerken oer en spiekeren er door dicht. De tjerken moet leven blijven. Er moet wat gebeuren, er moet reuring wezen. Dus en dit soort concerten, dat is hartstikke mooi. Ja, dit is natuurlijk voor de muzikant is dat fantastisch om te doen. En dan 60 keer zo'n optreden verzorgen en de mij om bijdragen dat we zo volle mogelijk mensen daarheen krijgen, ja, dat is wel heel leuk. Ja. En voor mij uniek. De tjensten die er nog binnen, die binnen er wel, maar er moet juist echt veel meer met de tjerken gebeuren dan dat. En de tjerken, er zijn helemaal geen tjensten meer. Maar die door met alle hypen blijven. Ondanks dat ik net tjerks ben, kom ik er wel heel graag. Als ik in Boeteland ben, en die tjerken in Boeteland, die ben altijd hier namelijk. Ja. Ik ren altijd naar binnen. En ik wil altijd even zien hoe het gebouw eruit ziet, hoe de sfeer binnen is en dat soort dingen. Dat vind ik toch,
dat had iets, ik vind het toch wel heel bijzonder. Ja. Ja, dat heb ik zelf ook. Ik ben zelf ook net Tjerks. Nee. Maar dat oude, die historie die dat ademt, Ja. dat had iets bijzonders. Willem de Graaf is verantwoordelijk voor de restauraties en het bouwkundig onderhoud van alle kerken van de Stichting Oude Frieske Kerken. Zo'n stuk historie wat je hier in deze gevels ziet. Ja, en eigenlijk wil je hier zo weinig mogelijk doen qua herstel. Want ja, het is voor een leek ziet het er misschien heel zuterig uit. Want er zijn al die witte plakken en het is al die bijholpen. Maar ja, uit het monumentaal erfpunt van de historie wat je hier ziet, ja, is natuurlijk geweldig. Ik bedoel, het is een kerk uit de 16e eeuw. Deze dame die staat er al hier. Als het net nodig is, dan mag we erop blijven. Je wil het eigenlijk zo houden als het er nou is. Alleen het mag natuurlijk wel goed blijven. Wij zijn hier in de kapconstructie van het kerken van Kettelijk. Dus dat is boven het gewelf en nou ja, onder de dakpan. De spot ziet er vrij knap uit. Er zit in de dakvoort zit nog wel wat lichte ontasting van een lichte houtwerm. Nou, ik controleer nu eerst even of er ook lekkages was binnen. Dus dan til ik hier en daar op verschillende plakken even de isolatietekken omheen. Het is wel een groot voordeel dat er wel ruimte is. Dus het vochttransport, het kan wel wat voort. Ik vind ze net kwetsbaar, de gebouwen. Ik vind dat ze maar gebruikt worden, want daarvoor ben ze dus bouwd. En alleen je moet er wel op passen, je moet er wel om denken. In Bolsert gaan een groot tal kerkenbestuurders met elkaar in peteer over de toekomst van al die kerkengebouwen die de komende jaren in Friesland oerstallig worden. Maar een aantal gebouwen moet je gewoon niet willen herbestemmen. Als je naar onze twee kerken kijkt, Deersum en Raart, dat zijn allebei rijksmonumenten met een toch redelijk mooi interieur, om het maar even zo te zeggen. En ja, daar hoeft gewoon helemaal niks anders in. Als dat een toeristische functie heeft, is dat al heel wat. Als het voor het dorp bruikbaar is het al heel wat voor een begrafenis, een trouwdienst of ook andere activiteiten. Dat kan best, maar je moet niet direct zo'n heel interieur omvergooien om een concert te kunnen organiseren, bij wijze van spreken. Want er zijn wel andere ruimtes, maar activiteiten organiseren, dat blijft een hele moeilijke zaak, want eigenlijk moet er altijd geld bij en dat levert echt niks op. De opgave is een complexe opgave. Ik werk bij de Rijksdienst Cultureel Erfgoed. We hebben allerhande soorten erfgoed. We hebben daar monumentale boerderijen, we hebben kastelen, we hebben allerhande soorten gebouwen, fabrieken. Maar wat je ziet bij kerkgebouwen, en dat is altijd extra complex, is dat het niet alleen gaat over een gebouw wat haar of zijn functie verliest, maar het gaat over emoties, het gaat over herinneringen, het gaat over de dorpsgemeenschap, de stadsgemeenschap, de wijk. Die gebouwen hebben een bepaalde betekenis. En daar hebben heel veel mensen een mening over. Net als voetbal hebben ook heel veel mensen een mening over. Dat geldt bij kerken ook. Heel veel mensen zijn erbij betrokken. En daar moet je respectvol mee omgaan. Maar het is niet eenvoudig om dat te doen. Los daarvan, kerken hebben een bepaalde typologie, om het zo te zeggen. Een bepaalde manier hoe ze gebouwd zijn. Sommige zijn klein en robuust en daar kun je best wel mee. Maar zeker de grotere kerken zijn hele lastige kerken om te verbouwen. Nogmaals, het kan, maar het is niet eenvoudig. Een voorbeeld dat het wel goed slagen is de Pnieltjerke in Ljout. Die houdt nou onderdak aan een bennenopvang, een basisschool en een BSO. Deze kerk die staat dus in uw school aan, uw oude schoolgebouw. En wij hebben geen mogelijkheden meer om uit te breiden met uw schoolgebouw. Net omheen en net verder het terrein op. Maar de kerk wie een hele mooie uitkomst daarvoor. We gaan nu 3 jaar lokaal, omdat wij toch echt wel een flink groeiende school zijn in deze week. We hebben zo'n 300 leerlingen.
En iemand wil een plakje hebben. Wij zijn er heel blij mee. Ja, Dat hier alles net kennen. Nou, ik denk dat die heel goed uitpakt is op twee dingen waar je dan op ingehen kan. Dat is de inhoud van de kerk, want hij is nog steeds een prachtige ierbaaromte, zoals de kerk vaak is. Nou van allerlei activiteiten plak vinden. En ten tweede, hij staat nog midden in de buurt, midden het opbinding met de gemeenschap. Waar toch de hele buurt ik zei van, die kerk stiert er nog en we hebben er een opbinding mee. Dus waar hier vroeger het orgel stond. Ja, dit is achter u. het orgel staat daar. Ja. Aan die kant. Het orgel is er ook uithalen, dat is naar Oekraïne gegaan. En daarboven, daar weer verhinderde kreken, dat wordt nu gebruikt als ruimte voor de BSO. Dus naschoolse opvang, daar zit ook een aardige club bij. Dit zijn zulke bijzondere gebouwen, die zijn identiteit, zijn herkenbaarheid jouwen. En aan het Friese platteland, maar ook aan dorpen, steden en buurten. Dan is het zo zonde om zo'n identiteitsdrager voor te helpen, om dit te slopen. Dan zeggen wij van, nou met behoud van die waarden die dat, ruimtelijke waarden die dat het, probeer dan toch een andere functie te vinden. In de vroegere Rooms-Katholieke Johannes de Doperkerke in Ljout zit nu een bedrijfssammelgebouw dat verbonden is aan het Wetterinstituut Wetses. Wat ik een hele uitdaging weer met deze kerken, die kwam dus ik vrij. En wat toch je dan in zo'n hele grote kerken? Het is geen Lietsdwarpskerkje, dus wat voor functie kan je erin? En een rijksmonumentale kerken met heel veel mooie onderdelen. Dus dat is een hele een zoektocht geweest, maar ik net alleen voor om een functie te vinden, maar ik om voor de architect en voor een aantal mensen om te zeggen van hoe kunnen we hier toch een andere functie krijgen, zonder dat we al die monumentale waarden aantasten. En dat is hier heel goed slagen. Dus de kantoren, als je binnenkomt, heb je net het idee dat je in de kerk bent, maar als je dan in het middengedeelte komt, waar je vroeger ik in de kerk kwam, je zag omhoog, je zag het orgel nog, je zag al dat glas en leert, dan heb je toch het gevoel, ja, ik zit hier toch nog wel in de kerk. Elk dorp wil zijn eigen multifunctioneel centrum. En wat zag je dan? Daar gaan allemaal functies heen naar zo'n multifunctioneel centrum. Of de huisarts, de kinderopvang, alles gaat erheen. En die worden dan allemaal, die gaan allemaal uit de pandjes in het centrum wij, zodat je het hele centrum van het dorp leegloeken. Inclusief die van de kerk. En dan zeg je van, die kerk stiert midden in de samenleving, midden in het dorp, maar maak je daar dan gebruik van. En dat denken van, hé jongens, hoe kunnen we hier een ooroplossing, en net alleen die kerken, maar ik het hele dorp, hoe kunnen we dat met elkaar voor elkaar krijgen, daar moet de gemeente meer van tot drongen wezen. Joke Bakker is onderwijs naar de Van Harenkerke in Sint-Anne. De leden van de plaatselijke commissie van die kerken wilden zijn daar gewoon wel mee ophouden. Maar het vinden van nieuwe commissieleden kjel het zwier. Ah, goeie teken. Nou, dan ben je wel even weg, hè? Hallo, alles goed? Ja, best. Ja? Maar daar Ja, prima. Ja, nou. Nou, zit maar weer eens even zien, hè? Ja, die kan maar uit. Het blijft een mooie kerkenteken. Ja, het is prachtig iets. En Ja. vooral die mooie koperen kroon. Maar mooi dat ze er weer hingen. Ja, dat ben ik absoluut. Maar Ja. maar ja, die vierde, ja, die is... Die ontbreekt helaas. Die is misschien wel in Amerika, wie ze het zeggen. Ja, ja. Maar hij is, die vierde is nooit weer omkomen, Nee. helaas. Nou, ik vind dat er een mooi stukje in de Beeldse past komen is. Dat has een mooi ding, ja, hè? Maar wat ik hier heel fijn vind, Ja. dat er echt staat van Harenskerk zoekt nieuwe commissieleden. Ja. Hè? Dat springt er even extra uit, want daar gaat het vanzelf Ja, om, dat hè? gaat gewoon dan. Hè. Dat wij wel, die hebben het ouder worden. Ik hoop bij deze 29 te worden. Ja. Dus het mag alles een keer als het ophouden. Nou. Hoeveel mensen gaan hun nou aanmeld? Ja, dat voel wat al in eerste instantie, maar er is nou ingekomen. Dat is mooi. Dus alle het begin is. Ja, nou, Hè, hartstikke dus- mooi. Ja, dat vond ik echt prachtig mooi.
Je moet eigenlijk wat verschillende soorten mensen in zo'n pleegzorg. Ja, dat is het mooiste. Ja. Iemand die een beetje verstand heeft van boekhouden, iemand die wat verstand heeft van muziek. Ja, precies. Iemand die wat koffie zetten kan en van alles wat. Alles is welkom, ik vanzelf, hè? Nou ja, ik zou deze op zich... Bij de mensen gaat dat heel goed. Dat rent gewoon nog goed en soms als mensen uitstromen, dan is er wel weer naar je instroom. Dus dat gaat heel goed eigenlijk. Maar nou ja, hier in Sint-Anne valt het net daar om weer naar je mensen te vinden. En dan maken we er even wat extra's ontwaan. En er zijn nog wel een paar dorpen waar dat ook verhield. Ja? Je zag het toch een beetje dat mensen zich wel voor in een projectje even als vrijwilliger opwerpen. Maar net om nou zich echt te committeren aan zijn commissie en daar echt voor een aantal jaren om vast te zitten. Dan is het zo dat naast het kerkgebouw gaat ook een aantal percelen land over aan de Kleersterdiek onder Woonswet met de daarbij behorende oppervlakte. En dat is dan totaal 23 hectare, 29 aren en 85 centiaren. Een jaar geleden is de kerk van Woonswet verkocht door de stichting en waar de plaatselijke commissie daar installeert. Na die officiële oordracht komt Joke Bakker nog voor het eerst verdel. Helemaal. Hartstikke wel, hoi. Was goed? Ja, best. Ja? Ja, prima. Ja, maar ze wonen, die kant wonen we eigenlijk alleen met de achteraan van bovenaan. Maar Ja. wie scoot ervoor? Zo, Joke? Nou, dat zou wat wezen, hè, van die 52 kerken. Ben er ik naar plan om je naar iets van een podium in te meiden of zo? Dat is zo'n Jim. Oh, dat is een Dat is zo'n Jim. Ja, we hebben er inderdaad ook even over Han, ja. Ja, Ik dat vrees zit. me op die bank, want die zitten vast, hè? Dit zit al vast, ja. Daarachter ik, toch? Ja. Ja. En dat is hiervoor, hè, bij hem. Ja, we hebben de bouwkundige Willem de Graaf, die heb je hem ook al getroffen. Ternaat. Ja. Scroll het even maar op. Ja, scroll die maar even op, want dat is een hele belangrijke man voor je. Ja. Krijg je een kans, maar je hebt ook de verantwoordelijkheid om het gebouw echt goed te broeken. En dat vind ik wel spannend. Dat we in ieder geval goede dingen organiseren, dat er dingen georganiseerd worden en dat dat goed van de groen komt. Ja. Maar ja, dat is echt wel een mooi gevoel, of net? Ja, Wel bijzonder. Maar ik verantwoordelijkheid natuurlijk. Ja. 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 Eigenlijk runnen je een soort kerk, een soort... Ja, dat is weer, ja. Ja. Maar goed, we kunnen leren van al die orenkerken, maar ik gewoon nemen. Dus daar moeten we ook even goed naar zien wat er al is. Wat zijn nou de eerste concrete ideeën? Wat zul je nou aan zijn plak vinden? Nou, voornamelijk muziek, denk ik. Ja, concerten. Ik wil maar stingen. Ja. Ik wil bij het kerkje dat er een podium kan zitten en ook zitten. Ja. Vind ik knusser. Ja. Maar als ik dat hier doe, dan zullen de mensen niet. Ah, dat kan mooi zijn. Ja, mooi kerkje, hè? Dus hartstikke leuk. Ik begin nog maar even het zweerken, hè? Ja, leuk. Doe je stuk daar wel van houden, hè? Moet even een beetje leuk aangekleed. Hoe is de conditie van het spel? Nou, die is net heel goed. Zit er meer werk aan als tocht? Nou, ja, het is met zijn plan altijd zo, het een valt wat aan en het andere valt wat mee. Nou, en wat we hier zeggen, dat valt wel wat aan ten opzichte van wat we dachten. Dus er is wel wat meer aan de hand. Bij deze kerkentour, daar ben we mee aan het restaureren. Daar is nu het livewerk dat wordt vervangen, plus dat we houtwerk steeds meer herstellen en restaureren.
En ja, dat kostte de stichting €150.000. En dan praat je over in het werken. Ja, het kost een soort geld. Ja. In het begin is het wel even wat pezen, want ja, er was toch een hele grote bezit wat er eigenlijk net heel goed bij stier. Dus er was wel werk met betrekking tot groot onderhoud en restauraties. Maar in die 10 jaar dat ik nu bij de stichting ben, is er al eigenlijk al zoveel hersteld en restaureerd. Dat we nu eigenlijk stellen kunnen van jongens, nou alles het bezit wat er nu is, dat stiert er eigenlijk goed bij. Dus het is nu een kwestie van onderhouden. Tot nota is het wel te behappen, jawel. Maar er moet natuurlijk een tredig bij komen, want dan wordt het nog een verhaal. Is er oorlog gewoon een herbestemming van te vinden voor al die kerken die leeg komen? Nee, en dat is hier in lijn ik al terug de Rijksdienst van het cultureel erfgoed ik al geconstateerd van ja, op dit moment is er misschien geen bestemming omdat er een economische crisis is of dat. Maar waarom kunnen we ze dan net even in een pauzestand zetten? Hè? Dus voordat het definitieve besluit komt van slopen, laten we ze even in een pauzestand zetten. We houden ze even wind en water dicht en misschien komt er 2, 3 een initiatief nemen die er wel een hartstikke leuk en goed idee bij heeft. Dus ja, bezint eer begint, zo ik bijna zit. Ja. Ja. Waar is het wel om sloop te ontkomen? Nee, en ik denk net dat we het heel erg benauwd en spastisch worden met van het woord sloop. Het is nu een keer zo, net alles wordt aanhouden kennen. Ik denk dat sloop zeker in beeld komt. Je ziet wel dat de hoeveelheid kerken, ik vertelde er straks, er zijn sinds de jaren 60 rond 1000 kerken ongeveer gesloopt, volgens berekeningen. Maar je ziet de laatste tijd dat slopen steeds minder aan de orde is. Ook omdat de betekenis van die gebouwen zo sterk is. Dus men is huiverig om kerkgebouwen te slopen. Dat is vloeken in de kerk? Nou, dat is niet per se vloeken in de kerk. Want als een kerk uiteindelijk geen kerk meer is het voor een deel ook gewoon vastgoed geworden natuurlijk. Hè. Als we met elkaar beslissen van hier is echt geen toekomst meer voor, dan moet je ook sloop durven aanvaarden. Zeker. Wil zee valt in de boet, rint door het zinnenlid. Die had een dikke rekken, door die waar geen rekkie zit. Als die hollen in wolken, als die kop al in het zon. Je alle 7 vaderwinnaars, rint het uit de hand. De Friese muziek is, ik denk, een beetje luistermuziek. Dus mensen gewoon echt zitten en luisteren ernaar. Dus ik speel het meestal in theaters of theaterachtige setting. Nou ja, en het is bijvoorbeeld soms de Stichting Oude Friese Kerk. En dat is een heel groot theater met al die verschillende zalen. En je moet in Zeel Dadje. Als vies krimpen in de brei. Ik smeng die engel, jou die op mijn schouder daar. Hoort je mij en mijn familie, vader duivel, vader hel. Dit soort optredens ben ik gewoon heel leuk om te doen. Want toen kist de mensen echt heel dicht benaderen. En ik maak het hard van mijn teksten. Dus ik vind het echt mooi dat dan af en toe mensen zoals die interesse voortpinken of die geniezen om een grap of dat soort dingen. En dat ken je. Wil zien krijgt onder het roesje, je oren in het schip. En wil zien het libbert, zit een oorafjes te jeer. Als die hollen, boppen water, ik mij leert in de school. Bloed die trein nog even rieden, als er iets naar een station. Ik smeen die engel, jou die op mijn schouder daar. Hoort je mij en mijn familie, vader duivel, vader hel. Dan wist het kwartje vallen.